dit stadion, deze oude dame, die hebben we echt weer tot leven gewekt. Die was in slaap gevallen eigenlijk. We hebben de zijkanten eruit geramd. We hebben het gat moeten graven om de lift van Armin in te bouwen. Kijk, die boodschap is niet veranderd. Alleen de manier waarop het verpakken wel. Dit zijn de liedjes die ik aantrek als een jas. Die, oh ja, dit is dat bed wat ik ken. Van ontlading, van groot tot klein, van intiem tot uitbundig. Alles zit erin in deze avond. Het is zo intens. Het is zo hectisch als je in zo'n kuip rondloopt. Of zoveel goede energie van mensen, maar iedereen ook die wil high-five en nog even een knuffel wil geven. Die laatste 5 minuten is meestal iets echt voor mezelf. Dan heb ik eigenlijk een gesprek in mijn hoofd met de afspraken die ik ooit gemaakt heb met mezelf, waarom ik dit... Ik mag natuurlijk zenden, maar ik ben natuurlijk ook gewoon nog een jochie uit Alkmaar dat ook onder de indruk is van wat hier gebeurt. Dat jongetje tikt natuurlijk toch ook even op je achterhoofd voor je podium oploopt, dan besef je wat er gebeurd is en dan ben ik trots. Ga maar kijken hoe het Nee, die zei we gaan naar Marco Borsato. Ik zei, fucking leuk, maar ik weet niet dat het zo leuk zou zijn. We hebben staan lachen, we hebben staan dansen, maar ook met tranen in de ogen. Ja. Een soort trip down memory lane met allemaal emoties en vrolijkheidjes en alles. Heerlijk, heerlijk. Ik ben nog even aan het verwerken wat ik gezien heb. Het is on-Nederland. Ik was gewoon trots dat Marco Borsato de nationale volksheld is. Ik denk dat de Kuip nog nooit zo'n show gehad heeft. Ik ben nog een beetje beduust van de show. Magisch, ik denk dat magisch het juiste woord is. Weggeblazen. Dit was niet normaal. Out of this world. Mindblowing, echt fantastisch. Ik vond het insane. Het was fantastisch. Het was ook voor mij best heel spannend. Ik hoef helemaal niks te doen. Ik hoef alleen maar te zitten en te luisteren. Het is niet te omschrijven. Het is niet normaal als je iemand die je elke dag eigenlijk gewoon ziet en gewoon mee praat. En dat is gewoon je vader. En dan staat hij daar. Al deze mensen zijn voor hem hier naar deze plek gekomen. Dat kun je niet echt logisch laten maken in je hoofd. Voor ons is hij pa, maar hij is voor de buitenwereld gewoon de Nederlandse popartiest. Zo kijk ik ook naar hem als hij op het podium staat, maar ik kijk met 2 ogen. Want hij blijft en is onze vader en daar zijn we super trots op. Echt applaus voor iedereen die hier aan mee heeft gewerkt. Petje af. Ik vond het echt fantastisch. Echt helemaal te gek. Ik ben super trots op papa. Ik kan niet trotser zijn op mijn vader. Dat kan niet. Ik ben gewoon dronken van geluk. Kan je dat voorstellen? Ik ben gewoon dronken van gelukkig zijn. Oh, dat is toch het mooiste wat er is.